Hoi en welkom bij weer een gloednieuwe aflevering van Mannen Lezen de Vrouw. Het is natuurlijk vrijdag en elke vrijdag om 4 uur is er weer een gloednieuwe aflevering van Mannen Lezen de Vrouw. Voor de mensen die de vorige aflevering nog niet gezien hebben, ik zou hem meteen even kijken. Zo ziet hij eruit. De vorige aflevering was ook goud. Het was een superleuke aflevering. En deze aflevering wordt sowieso ook weer superleuk. Op de voorkant zie je een vrouw met motor. Volgens mij is het Marije Zuurveld, maar dat weet ik niet helemaal zeker. Oké, zoek het verschil. Dit is de vrouw op de voorkant. En dit is Marije Zuurveld. Kijk, wat zijn de verschillen? Dan staat er in 3 verschillende lettertypes... Gek op snelheid en ongeluk. Hij kon niks meer en ik was hoogzwanger. Verder staat er dan nog motorrijles. Zou ik een midlife crisis hebben? Nou, een midlife crisis is nooit goed. Als je een midlife crisis hebt, doe je dingen zoals dit. Of dingen zoals dit. Of dingen zoals dit. En ik heb nu nog geen enkel idee wat ik daarin geëdit heb. Dan staat er nog doorstart. Luf wil met Chimene weer vlammen. Ik heb op dit moment geen idee waar dat over gaat. Maar dit was wel ongeveer een beetje de voorkant. Er zijn nog altijd mensen die denken dat vrouwen minder goed kunnen autorijden dan mannen. Er zijn zelfs landen waar vrouwen om die reden niet eens mogen autorijden. Dat klopt. Dus ik weet niet waar het op dit moment over gaat. Dat zie ik zo wel. Nou, het gaat in ieder geval niet meer over sterke vrouwen, maar over... vrouwen die niet kunnen autorijden. Nou, er zijn natuurlijk een hoop... Jawel, het gaat juist over vrouwen die wel kunnen autorijden. Er zijn natuurlijk een hoop vrouwen die goed kunnen autorijden. Die gemiddeld kunnen autorijden. Maar vrouwen zijn, zoals in het schrift ook wel staat... vaak een stuk verantwoordelijker in rijden dan mannen. Bijvoorbeeld als een vrouw met een auto rijdt... ziet hij er na afloop zo uit. En als een man... in een auto rijdt, ziet hij er na afloop zo uit. Het onderwerp van deze Mannen Lezen de Vrouw aflevering is trouwens racen. Dan hebben ze nog een soort compilatie gemaakt met vrouwen die zeggen dat ze niet kunnen autorijden. Zoals Tanja die zegt, laat ik maar bekennen, ik hou van doorrijden. Dat gaspedaal is er om in te trappen, toch? Ik ben bang dat er na afloop vaak zo uitziet. En dan heb je nog iemand die zegt... als ik in mijn Range Rover rijd, voel ik me altijd heel stoer. Niemand doet me dan wat. Na de autorit zal die er waarschijnlijk zo uitzien. Dan hebben we nog een superleuk interview erin staan met iemand die altijd de prijzen uitreikt. En een beetje staat te dansen bij een racewedstrijd. En dan wordt de vraag gesteld, zou je zelf niet eens in een auto of met een motor willen racen? Dan is het antwoord, ja, ik heb er wel op gezeten voor foto's. Maar dat zou ik inderdaad best wel eens willen. Het zijn een beetje zulke open deur vragen en antwoorden. Ja, natuurlijk wil iemand dat wel. Bijna iedereen wil dat wel iemand. Bijna iedereen wil wel eens zo eindigen. Dat meen je niet. Moet dat nou? Mijn moeder schreeuwt het bijna door de telefoon als ik haar vertel dat ik motorrijles ga nemen. Grappig. Ik word dit jaar 50 jaar. Maar de moederlijke bezorgdheid, die is eigenlijk nooit verdwenen. Ja, dat kan natuurlijk. Qua... motorrijden lijkt mij een stuk gevaarlijker dan autorijden. Omdat je natuurlijk op een motor eindig je vaak zo als het misgaat. En na een auto-ongeluk eindig je vaak zo. Maaike Olde Oldhof is gescheiden en moeder van dochters Charlie, 7, en Puk, 10. Deze week neemt ze afscheid met haar laatste column. Dat is zoveel informatie in echt een inleiding van 1 zin. Je weet nu wat haar volledige naam is. Je weet dat ze gescheiden is. Dat ze moeder is van 2 dochters. En dat dit haar laatste column is. Dat ze afscheid neemt. En dat haar beide dochters allebei jongensnamen hebben. Nou, Puk heb ik wel eens gehoord dan als meisje. Bijvoorbeeld, dit is Puk. Maar Charlie als meisje, dat heb ik echt in mijn leven nog niet gehoord. Blue Band met roomboter. Proef de volle romige smaak. Dan hebben we nog een artikel over een bandje. En dat bandje heet LUV. Ik weet niet of je dan moet zeggen als LUV of als LUV. Maar ik denk als LUV. En dat zijn allemaal mensen van 65 en 55. 3 mensen.
En die zeggen, wij organiseren elke maand een lunch voor de fans. Een lunch voor de fans. Schappig, zo'n lunch is natuurlijk gezellig. En ik denk dat voor die drie mensen, zo'n lunch ziet er waarschijnlijk zo uit. Maar mocht Enzo Knol een keer een lunch geven, dan ziet het helemaal zo eruit. Dan nog even een open vraagje. Laat achter welke vraag hierbij hoort. Ik moest er vooral aan wennen. Ik ging vaak naar de openbare sauna, maar ineens viel het me op dat mensen meer naar me gingen kijken. Oh, er is een vrouw Glossy. Oh, die gaan we bestellen voor een extra special. Presentatrice Sylvana IJsselmuiden, van 24 jaar, is gek op racen en ook nog eens model. Een ideale combinatie voor stoere motormode op het circuit van Assen. En dan zie je daarboven staan leren jack, €380. Geel shirt, €25. Tasje, €200. Jeans, €400. Laarzen, €200. Ja, als ik zo'n reclame zou doen, dan zou ik ook wel een paar keer daarvoor met een racewagen willen racen. Dan heb je weer allemaal plaatjes van gewoon motormeisjes met hun hele mode aan en hoe duur alles is. Bijvoorbeeld zo. Hier hebben we Marije Zuurveld nog even. Dan heb je nog een heel interview met Bijtske Visser. Van 24 jaar. En dat is de enige Nederlandse vrouw die in de W-series rijdt. Ik heb geen idee wat de W-series is. Maar ik denk dat mijn editor het wel weet. Dus hier even een plaatje van de W-series. Ze zegt, voordat ik naar bed ga, kijk ik vaak nog een serie op mijn telefoon. Ik ben net aan Game of Thrones begonnen. Voor het slapen gaan gebruik ik een hydraterende crème van Nivea. Ik moet zeggen, deze Bijtske Visser is de enige die in één zin kan overschakelen van vertellen over Game of Thrones en het maken van reclame voor Nivea-producten. Dan ga ik jullie nog een hoop tips geven uit dit blad over hoe je best op vakantie kan gaan. Tip 1. Vermijd de file. Tip 2. Rijd zuinig. Tip 3. Lichter is beter. Tip 4. Zorg voor de auto. Tip 5. Kies de juiste brandstof. Ja jongens, het staat er allemaal in. Dan staat er nog onderin. Wil je meer weten over rijden met zo min mogelijk CO2-uitstoot? Kijk op shell.nl/CO2-neutraal. Dan ga je voor een artikel over CO2-vermindering naar de website van de grootste vervuiler Shell. Dat is een beetje hetzelfde als dat je denkt van, nou, we gaan nog maar even naar de houtzagerij voor al die bomen die gekapt zijn. En dan nog waar we allemaal op hebben zitten wachten, ons favoriete rubriek opgebiecht. Opgebiecht. Nee, ik zet hem even hier neer. Opgebiecht. In opgelicht kunt u anoniem uw geheim delen. Deze week een vrouw die haar man wel heel graag op vakantie ziet gaan. We kunnen weer smullen van roddels. Ik weet zeker dat deze 2 weken mij ontzettend goed zullen doen en ik ga het er echt van nemen. Of ben ik dan een slechte echtgenote dat ik zo naar het vertrek van mijn man uitkijk? Nou, dan gaan we weer even Harmon's Life Advice geven. Dezegene die zegt, ik vind het fijn dat mijn man met zijn zoon op vakantie gaat. Dus man met zoon op vakantie. Nou, dat kan natuurlijk, hè? En dan zegt ze, ik vind het ook fijn dat ze op vakantie zijn. Want dan kan ik alleen 's avonds op de bank een film kijken. Nou, op zich denk ik niet dat je dan een slechte echtgenote bent. Want als je elkaar echt niet kunt uitstaan, kan je altijd gaan scheiden. Maar als je soms denkt, nou, even een break, even een weekje zelf. Nou, dat lijkt me alleen maar heel gezond. Ik ben helaas bang dat dit deze aflevering alweer was van deze gloednieuwe serie Mannen lezen de vrouw. Ik zie jullie heel graag weer terug komende vrijdag om 4:00 bij de 3e aflevering van Mannen lezen de vrouw.